Waarop mensen, ik ben weer Sontjes op jullie beeldscherm. We zijn nu bij de 8e aflevering van Ik heb je bek. We zijn vandaag in plaats van een zondag op een vrijdag komen kijken hoe de stad is. En ik ga even een paar mensen zoeken. Ik sta hier met Youssef en Ibrahim. dames, ik sta hier met Marusha en Sabah. Janer. Janer. Ja. Oké, en jij bent? Julendro. De eerste vraag, dat is waar schaam je je het meest voor? Als vriend van ons groepje schreeuwt man. Als iemand uit het nieuws schreeuwt in de stad bijvoorbeeld. Ja, gewoon. Ja? Ja man. Wie doet dat? Wie doet dat van jullie? Ja? Ik, Ja, ik zie het aan je gezicht. Ik zie het aan je gezicht. mijn broer. Wie is je broer? Staat hij? Nee, hij staat hier. Nee man. Wat heb jij staan? Een kale plek bij mijn haarlijn. Daar schaam je je voor? Ja. Waarom? Ik moest iets uitkiezen, maar ik schaam me er niet echt voor. Maar als ik echt iets moest uitkiezen. Maar kan je niet tegen je kapper zeggen om die haarlijn een beetje naar achteren te trekken? Nee, dan lijkt mijn voorhoofd groot. Maar het lijkt niet. Of je voorhoofd is groot of niet. Ja, maar ik ben... Oké, wacht. Wat heb je liever? Een verpeste haarlijn of iets grotere voorhoofd? Dan iets grotere voorhoofd. Maar ik ben bij nieuw kapper toch? Die andere kapper gingen spuiten voor mij. Ja. Daarom. En deze niet? Nee. Dan moet je deze gelijk coachen toch? Eigenlijk wel, ja. Dat ze soms ongemakkelijk is en heel lomp. Daar schaamt zij zich voor of jij? Nee, zij. Zij, oké. En jij hebt staan? Mijn neus. Je neus? Ja. En waarom dan? Ik vind hem echt lelijk. Hoe wil je het willen hebben dan? Hoe wil je het hebben? Ja, ik weet niet. Iets langer, iets korter? Nou, je weet toch die meiden die je meestal op TikTok ziet zo'n schattenneusje hebben, zoiets. Wat vind je van haar neus? Vandaar, ze heeft gewoon een goede neus. Dus je zou eigenlijk haar neus willen hebben? Ja. Wat vind je van mijn neus? Goeie neus, man. Wil je de mijne? Ja, is goed. Waar schaamt hij zich het meest voor? Ik denk zijn uiterlijk, ik weet niet. Zijn uiterlijk? Ja, ik weet Waarom dat? Ik weet niet. Vind je hem lelijk? Nou, dat ook. Wat dan? Het is gewoon mooi, bro. Hij is een mooi boy, maar waarom zou hij zich voor zijn uiterlijk moeten schamen dan? Ik weet niet. Waar schaam je je het meest voor? Voor mijn haren. Ik ben lang niet. Je haren? Laat me je even je haren zien. Gewoon, doe maar je capuchon af. Wat is er mis mee met je haren dan? Ik ben lang niet naar de kapper geweest. De tweede vraag is, op welke leugen heb je haar ooit betrapt? Ik weet niet. Ik weet het echt niet meer man. Geen. Hij liegt nooit. Nee. Nee? Ik ga aan jouw kant. Welke leugen heeft hij jou ooit betrapt? Of wat heb je ooit tegen hem gelogen? Ja, ik zei dat ik naar buiten ging, terwijl ik niet zei dat ik naar buiten ging. Dus je zei tegen hem van ik ga niet naar buiten. Uiteindelijk was je toch naar buiten gegaan. En waar, Niet zo erg, man. ja, op zich is het niet erg. Maar waarom zei je dat? Ik weet niet. Je wou gewoon niet met hem chillen op dat moment. Ja, ik weet het echt niet, man. Dat was echt lang geleden. Maar waarom zou je dat nu? Stel je voor iemand check jou nu. Waarom zou je dat nu zeggen? Als ik echt... Zou je dat niet meer gebruiken als moes? Nee, ik zou dat niet meer gebruiken, man. Ja, met wat? Ja, betrapt. Ik weet niet waar je over liegt. Ja, met afkijken misschien. Dat je ooit bij haar hebt afgekeken. Ja, denk het. Nee? Wat dan? Zeg jij het maar. Dat ze nog met haar ex had. Stel eens dat ze zei dat ze niet meer met hem had. Calm down. Calm down. Dus ze zei ik ga niet meer met hem, maar ze ging wel met hem. Ja, ze zei zo van, toen ze met hem had, zei ze van we hebben geen relatie meer. En toen een paar weken later had ik gezien dat ze wel nog met hem had. Sorry. Maar waarom lieg je zoiets? Ja, het was gewoon, hij is gewoon niet Jala, hij is gewoon Mongool. Het was gewoon een rare man. Of je vrienden mogen hem niet en je denkt van weet je wat? Hem ook niet. Waarom ben je dan met hem? Hij liet me niet met rust, hij was geobsedeerd. Door jou. Ja, ik weet niet, die man is gek. En waarom heb je hem losgelaten? Ja, wat heeft hij niet gedaan? Hij heeft veel gedaan. Doet je pijn, ik hoor het. Het doet je pijn. Niks dat ik weet. Hij heeft nooit tegen jou gelogen? Nee. Nee? Wat heb jij staan? Dat ik opgepakt was man. Je hebt tegen hem gelogen dat je werd opgepakt. Ja, gewoon voor de grap in de Ja, maar waarom? een groepsapp. Waarom? Ik weet niet man.
Ik had niks. Oké, en wat was je reden dat je werd opgepakt? Niks. Ik was niet opgepakt, ik zei zo maar iets. Nee, maar ik bedoel van je bent opgepakt, dat heb je gelogen. Ja? En welke reden gaf je? Door wat was je opgepakt? Ik weet niet, man. Dus je zei zomaar van ik ben opgepakt. Voor een vechtpartij. Ja? Ja. Waarom? Je bent een vechtersbaas? Nee, man. Dat niet. Nee. Oké. Wat was je ergste date ooit? Wacht. Wat is haar ergste date ooit? Deze meid gaat niet op date. Kom maar iets dichterbij. Kijk, zij wanneer een jongen met haar praat, dan wil zij de man zijn in de relatie. Zij wil naar de jongen toe gaan en zeggen ja, luister dan, we gaan op date en zo. Is dat zo? In principe wel. Maar kijk, ik ga heel eerlijk uitleggen. Ik ben wel 1 keer op date geweest, maar ik wist niet dat het een date was. Dus toen die persoon zei dat hij me leuk vond, toen zei ik, oh oké, dankjewel. En dat was het. Is dat ook? Ik ben Pools en deze man die vroeg aan mij, hoe zeg je in het Pools, ik hou van je. Dus ik zeg gewoon in het Pools hoe je het moet zeggen. En hij zegt dat 3 keer achter elkaar. Kocham ciebie. En toen zei hij dat in mijn gezicht. En ik zat daar zo van, ja goed zo, ik ben echt trots op je. En hij zei nog een keer, ik zei goed zo, je zegt het goed. En toen zei hij de 3e keer en ik zat daar zo van, je zegt het goed. En toen keek hij me aan alsof ik echt dom was. Maar ik zat daar zo van, ik wist niet dat het een date was. Dus like, hoe moet ik weten? Maar dat heb je staan? Ja, sorry. Oh ja, oké. Maar daarna nooit meer gesproken? Nee. Waarom niet? Laat ik het zo zeggen, na die dag dacht ik, ja... Oké, maar wacht even. Jullie gingen uiteten, toch? Ja. Met welke intentie ging je uiteten dan? Gewoon als een mattie. Ik dacht, het is gewoon een vriend of zo. Hij wil gewoon met mij uit eten. Ik dacht, oké. Wat zeg je? Het is wel gratis eten. Nee, maar hoe lang kende je hem dan? Een week. Een week kende je hem. En je dacht van ik ga uit eten als een vriend. Als vrienden. Ja. Oké. Dus volgende week kan ik je gewoon mee uit eten nemen? Nee. Nee, dat niet. Oké. Hoeveel exen heb je? 0. 0. Er is geen ene chick die je ooit iets mee hebt gedaan. Geen ene chick, man. Hoe oud ben je? 13. 13. Ik wil je wel geloven. Hoeveel exen heeft hij? 0. 0? En jij? Ik heb ook 0, man. Oké, jij bent ook 13? 14. Ik ga mijn best doen om jullie te geloven, ja? Ik zei 3. 3 exen. Ik heb een 0. Hij heeft 0. Je hebt 0 staan. Hoe kom je bij 3? Gewoon, man. Hij liegt, denk ik. Ja? Hij capt? Ja, man. Weet je een naam? Noem gewoon een naam. Noem gewoon nieuwe naam. Ik weet niet meer, maar Hoe ziet ze die eruit? naam niet meer. Gewoon, man. Bruin. Of light skin. Ja? En krullen. Zeker. Je hebt nooit een vriendin gehad? Nee, Hoe oud ben je? 14. 14. Oké, ja. Ik wil je wel geloven. Ik zeg niet dat ik het doe, maar ik wil je geloven, ja? Als je voor 1 dag van het andere geslacht zou zijn, wat zou je dan doen? Zichzelf vingeren. Alleen dat. Ja, ik denk het. Wat zou je doen, bro? Ik zou veel dameskleding aandoen. Vrouwenkleren. Ja, veel. Maar dat kan nu al. Nee, maar dat doe ik niet. Maar, zijn antwoord? Zou dat ook wel kunnen? Wat was haar antwoord? Hij zegt, je zou je doodvingeren. Jezelf doodvingeren. Nee, dat niet, hè. Nee? Waarom niet? Gewoon, ik weet niet. Ik geloof jou niet. Ik weet niet waarom, maar ik geloof jou niet. Ik weet niet, meisjes fixen of zo. Heb je dat staan? Ja. Maar, Ik dacht eerst aan... volgens mij heb je dat ook staan, hè? Fixen. Ja, kijk, zie je? Waarom? De grootste fuckboy van Den Haag worden, man. Jij? Ja. Waarom? Ja, ik weet. Ben je niet een folkgirl? Nee, maar als ik een jongen was, ja, ik weet niet. Ik zal die meisjes gewoon gebruiken voor geld. Waarom? Gewoon scammen. Waarom? Ik weet niet. Het lijkt me gewoon leuk als jongen. Of Maar kijk, de manier hoe jij het nu opnoemt, het zit in je. nee, het lijkt me gewoon leuk. Het lijkt je leuk, lijkt me- maar als man zijn, niet als vrouw zijn. Nee. Als vrouw zijn er niet. Ik geloof jou niet. Geloof je haar? Ik zeg heel eerlijk, eigenlijk wel, man. Ik zou er wel geluk, maar het is niet voor mijzelf, hè. Voor mijzelf, ik zou het gewoon rustig doen, gewoon... Gewoon chicks fixen. Ja, gewoon leuk. Gewoon, hallo, je ziet er mooi uit. Dat je gewoon... Alleen om te daten. Nee, gewoon te kijken of ik een meisje zou kunnen krijgen. Als ik een jongen zou zijn. Voor de seks. Nee. Nee, dat niet. Nee,
Nee, daar doen we Jij zou ze wel gebruiken voor de seks, hè? Ja, misschien. Ik weet niet. Dan kan je ze scammen. Ja, precies. Ja. Ik kan ze ook rippen, kan ook. Wat zei je? Ik kan ze rippen. Overvallen. Jij bent gevaarlijk, jij bent gevaarlijk. Mezelf uitproberen. Wat doe je daarmee? Van allerlei dingen. Noem een voorbeeld. Mag mijn geslachtsdeel testen gewoon. Is dat het enige wat je zou doen? Ja. Ja? Ja. Oké, wat zou hij doen volgens jou? Ik denk video's opslaan, man. Gewoon dat hij zijn geslachtsdeel gewoon uitprobeert. En Gewoon zichzelf filmen en opslaan. ja, man. Of naar mensen sturen. Dan de volgende dag misschien op pad gaat of zo. What? Who does that? Oh, hij slaat ze op voor die volgende dag. Oké, ja, slim. Die is slim. Zou je dat doen? Zou je dat doen? Zou wel kunnen, maar ik weet niet zeker. Denk het niet. Nee? Nee, denk het niet. Jullie worden opgepakt vandaag. Wie zal als eerste alles vertellen? Niemand. Zwijgerecht, allebei. Allebei zwijgerecht. Ja. Ook. Wat heb jij staan? Wacht, waar? Heb ik dat opgeschreven? Was dat daar? Ik heb dat nog niet opgeschreven, man. Oh. Ik, Je hebt niet... Maar gewoon niemand, man. Sowieso niemand. Ik. Waarom? Nou kijk, ik weet niet, maar ik wil altijd al opgepakt worden. Dus ik denk dat ik gewoon in gesprek zou gaan. Waarschijnlijk zou ik opeens dingen zeggen die ik niet zou moeten. Je wou altijd al opgepakt worden. Ja, gewoon kijken hoe dat zou zijn. Gewoon om ontvoerd te worden. Jij werd al bijna ontvoerd in België, dus het is al bijna gebeurd. Maar waarom zij? Ja, kijk, ik weet niet. Zij kan gewoon niet stil zijn. Wanneer ze onder druk wordt gezet, dan praat ze. Maar kijk, als je zo makkelijk opgepakt wil worden, we kunnen nu voetlokken naar binnen rennen. Of snipes. Dat kan wel. Ik sta op de uitkijk. Is goed. Morales zei ja, maar goed zo. Ik zei oké. Nou. Nee, je wilt niet? Toch niet? Nou kijk, ik weet niet of het waard is voor schoenen. Ik wil echt dan iets groots toch? Niet schoenen. Een kluis of zo. Ja, dat moet het wel zijn, ja. Ja? Nee, hebben we ook kluis. Nee, is gewoon. Nee. Dat gaan we niet doen. Lekker eerlijk geld verdienen, toch? Dus jullie worden opgepakt, hè? Scouten komt 7 uur 's ochtends, jullie osso. Neemt jullie mee. Wie zal als eerste snitchen? Of alles vertellen? Ik denk niemand. Niemand? Nee. Niemand, man. Ja, jullie zijn gewoon zwijgerecht? Ja. Tot de dood? Ja, man. Zijn jullie ooit in aanraking geweest met de politie? Nee, man. Waarom lach je? Ik lach omdat hij ook lacht. Waarom lach je dan? Nee, nog nooit. Nog nooit. Of je wilt het niet vertellen? Nee, echt nog nooit. Nee? Vechtpartijen, niks? Nee. Maar stel je voor, hè? Stel je voor, jullie komen vast te zitten en hij snitcht jou. Ja? En dan? Sfaya. Ik weet niet. Ja, fire, dat weet ik, maar wat dan? Gewoon... Ik weet niet, man. Je zou naar buiten komen en alsnog mattie met hem zijn? Nee, Dat niet. Je zou hem skippen. Ja. En andersom? Hetzelfde. Je zou hem ook skippen gewoon. Dus het liefst heb je gewoon dat hij loyaal blijft naar jou, van zwijgerecht. Ja, man. Yes, mensen, bedankt voor het kijken. Vergeet niet op onze YouTube kanaal te abonneren. Deel dit natuurlijk ook met je vrienden, familie, kennissen. Volg ons op Facebook, TikTok. En als je klaar bent daarmee, bekijk het nog een keer. Ciao! Wou je misschien nog een shout-out doen naar die date van je? Ik weet niet, man. Nee. Nee? Maar als iemand met mij wil daten, ja, eet toch. Wat is je snap? Marusha Paas 7060. Je gaat het sowieso niet kunnen schrijven, maar het maakt niet uit. En betaal jij dan of hun? Geen geld, nee. Maar Waarom is het skeer? ik moet nog een jurk kopen van 190 euro, oké. Voor? Een jurk. Om te trouwen. Nou kijk, ik ga naar een trouwerij toe, dus ik moet wel een goede jurk hebben. Maar waarom 190? Je hebt ook van tientje. Nou, omdat in Polen, waar ik dan vandaan kom, het is wel nodig om gewoon normaal goed eruit te zien. Op een bruiloft, niet met zo'n skere patat jurk.